Nou, we staan hier bij de 11e van de 11e en we gaan eens kijken hoe het er backstage aan toe gaat. We staan hier achter de schermen bij de 11e van de 11e. Hoe belangrijk is alles wat hier gebeurt? Dat is super belangrijk. Er zijn een aantal dingen belangrijk. Wat heel belangrijk is, dat de Limburgse artiesten, de Limburgse vastelovensartiesten, kunnen zich presenteren met zijn nieuw liedje. Dus mensen leren de artiesten, die kennen ze al een klein beetje met hun oude liedjes. En vandaag horen ze heel druk van allerlei artiesten het allernieuwste liedje. Dus dat is super belangrijk. En we zijn een paar uur onderweg. Het is bijna vol, zou ik zeggen. Gaat het nog voller lopen met het mooie weer? Ja, vol is vol. Hè. Als het vol is gaan de hekken dicht. Alleen, we denken niet dat het vandaag zo vol wordt. En het publiek circuleert ook heel erg. Dat wil zeggen, mensen zijn een paar uur hier op de Vrijthof. En dan gaan die in de stad gaan eten of gaan drinken en dan komen ze weer terug. Dus er is een bepaalde circulatie. Ik denk persoonlijk, als de scholen uitgaan, 4 uur, 5 uur, dan gaat het erom spannen of de hekken wel of niet toe gaan. En dan nog één vraag. We staan hier dus backstage. Hoe belangrijk is het wat hier gebeurt voor de 11e van de 11e? Het is eigenlijk helemaal niet belangrijk, want als hier flink stress is, dan merken de mensen op het plein daar niks van. Dan wordt dat hier allemaal in goede vrede geregeld. En dus eigenlijk is het niet belangrijk, maar aan de andere kant, al die vrijwilligers die hier bezig zijn om het zaakje te laten rollen, ja, die zijn natuurlijk super belangrijk. Oké, bedankt. Heel veel succes. Dankjewel. Dat pletje in de kop, kom ze maar door.